Trainer, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Een opluchting, hè? Ja, als je wint is dat altijd een opluchting. En dan wordt er gezegd, het was niet terecht. Maar ja, we hebben ook wedstrijden gespeeld dat het onterecht was dat we verloren. Ik ken een trainer, toernooi is altijd, dat zijn de lekkerste om te winnen. Nou, en ook dan bij een schitterend doelpunt, dus dat is mooi. Ja, ik denk, had je dit gelijkspel al gekoesterd waarschijnlijk, of niet? Nou, zeker als je het eerst zelf ziet, waren we heel erg onrustig in het spel. Veel ballen die we aan hun weggaven. En dat was niet goed. En als je dan toch nog met 3 punten hier wegkomt, dat is knap. Ik denk dat je over de inzet en de strijdlust weinig te klagen hebt vandaag. Nou, tweede helft vooral. Eerste helft vond ik het nog te lauw. Maar tweede helft hebben we met z'n allen geknokt. Dit geeft ook een beetje rust, denk ik, nu binnen de ploeg. Ja, een overwinning doet altijd goed natuurlijk. Wat een goal, hè, Bosma. Ja, ik moest een beetje aan het doelpunt van Wim Jansen denken tegen AC Milan. Zo oud ben ik nog niet, moet je me nog even vertellen. Voor de oudere kijkers, maar... Wat was dat voor goal dan? Nou, ook zo'n dwarrelbal en die viel er ook in. Alleen deze was iets meer van de midden van de goal. Ja, Koen zei net tegen me dat hij vooraf door de keeperstrainer was ingefluisterd. Dat die keeper juist heel ver voor zijn goal stond, dat hij daarop moest letten. Nou, dan heeft hij goed geluisterd. Lekker zo'n staf, hè? Ja, dat is gewoon goed. Vorige week hadden we een aardig gesprek. Dat heeft nogal wat teweeg gebracht, her en der, op social media. Ik was niet aan je poot aan het zagen, hoor, maar ik was gewoon nieuwsgierig. Nee, maar ik heb besloten dat ik stop, dus dat is niet zo schokkend. Wanneer? Per direct. Waarom? Nou, ik vind AFC een fantastische club, hè. Maar als er dan zo aan je stoelpoten gezaagd wordt door mensen die dan zeggen dat het echte AFC'ers zijn... Nou, daar pas ik voor. Ik heb een hoop meegemaakt in mijn carrière, bij Utrecht, bij Angie. Maar zoals hier met mij omgegaan wordt. En nogmaals, er is niks te nadelen van de spelersgroep. Want ik vind de spelersgroep fantastisch. Ik kan het goed met die jongens vinden. Maar op deze manier ga ik niet met deze club door. Ik heb wel eens bij de film Siske de Rat gezeten en bij de musical Siske de Rat. Maar op dit moment lopen er bij AFC wel heel veel van dat soort mensen rond. En daar pas ik voor om daar op een gegeven moment mee te werken verder. Heb je dat besloten naar aanleiding van gesprekken die je van de week gevoerd hebt? Of is dat iets wat nu, wanneer heb je besloten? Nee, dat heb ik gisteren voor mezelf besloten. Ik heb helemaal geen gesprekken bij AFC gehad, want de voorzitter was geloof ik in het buitenland. Bob Duijs zat in het buitenland. Dus ik heb geen gesprekken gehad. Ik heb gewoon met mijn staf gewerkt. Maar ik ben er wel klaar mee met dat soort gezaag en gedoe. Ik heb drie periodes bij AFC gezeten. Nogmaals een fantastische club. Maar hoe er dit jaar met mensen omgegaan wordt van bovenaf, met mails en noem allemaal maar op. En daar wil ik verder niet over uitweiden. Dat is beneden alle niveau. Heb je je spelers net verteld? Nee, die heb ik het nog niet verteld. Dus ik ben de eerste? Nee, jouw collega van de Telegraaf was net bij mij. Maar ik ben er klaar mee. Dus ik ga het vanaf morgen lekker gewoon mijn sigaartje op terras roken. En AFC mag een andere trainer gaan zoeken. Maar daar zijn ze heel goed in binnen de club. Dus... Wat dat betreft wens ik ze veel succes. Ik hoor, klinkt heel veel boosheid door in alles wat je zegt. Ja, maar omdat... Ik kom uit Utrecht, hè. Ik weet niet hoe het in Amsterdam is, maar ik heb liever dat ze recht in mijn gezicht zeggen hoe het zit. Maar hier is het allemaal achterbaks. En ik heb liever dat ze tegen me zeggen, Ton, je bent een klootzak of je bent een slechte trainer. Dan allemaal dat via. Maar daar heb ik een hekel aan. Zeg het gewoon wat op staat en niet dat huichelachtige gedoe. Daar ben ik een beetje klaar mee. Ondanks dat je het gisteren besloten hebt, heb je ook wel besloten om vandaag hier dus nog op de bank te zitten. Omdat je met een zege afscheid wilde nemen. Nou, nogmaals, ik kun die jongens. Ik denk nog steeds dat wij een hele goede spelersgroep hebben. Alleen die jongens worden daar ook mee geconfronteerd. Want als het boven regent, dan lekt dat beneden. En dan vinden ze het nog gek dat sommige jongens daar problemen mee hebben. Ja, die zijn ook mens. Maar nogmaals, ik ga niet zo door op deze manier. Met dat gezaag en gedoe, want daar ben ik wel klaar mee. Jammer. Ja, jammer, maar nogmaals, er zal AFC kennende en de heren van de technische commissie, er zal heus maandag of dinsdag weer een andere voor de groep staan. Dankjewel, Tom. Alsjeblieft.